In deze tutorial gaan we jullie leren hoe je een papieren hoedje moet vouwen. De benodigdheden? Een wit A4'tje. Stap 1. Vouw het papiertje door midden. Door de breedte. Stap 2. Vouw een punt bij de gevouwen kant, dus niet bij de kant waar de papiertjes zeg maar los zijn. Alsof je een papieren vliegtuig zou vouwen. Dan vouw je de onderste randen die je over hebt over de punt heen. Over het puntje heen dat je net gemaakt hebt. Oké, sorry. Dan ziet het er zo uit. Vouw één kant open en gooi het hoedje naar. Niet gooien! Je gooit niet naar de hoekjes. Nou, had ik jullie, hè? Je gooit er niet. Oké, normaal. Godverdomme. Waarom? Niemand mag jou. Niemand mag jou. Dus je gooit de hoekjes eroverheen. Oké, opnieuw. Oké, Pik. pikkeling. Flik mijn pik wat. Dan ziet het er zo uit als het goed is. Oké. Je stopt het erin, je gooit het er niet uit. Moet ik de volgende Dan stap doen? vouw je de hoekjes zo en dan vouw je hem naar in en dan binnen. vouw je de hoekjes Hé, zo. ben je mijn moeder? Ja. Oké. Hoi man. Ah, Man, we zijn een tutorial aan het maken. Dan ziet het er zo uit als het goed is. Je vouwt één kant open en doet de hoekjes eroverheen. Dan vouw je dit dicht. Vouw je ook aan deze kant de hoekjes eroverheen. Dan vouw je hem open. aan de onderkant. Aan de onderkant. En dan heb je een hoedje. Dit was onze tutorial. En we kunnen ook nog... Ik ging ook.